Wat is evenwicht? Ja, voor mij is dat een heel lastig onderwerp. Een lastig onderwerp, zoals ik al zeg. Er is een moment van krabbelen geweest voor mij, in ieder geval van voor de proppenschieter en na de proppenschieter. En ik ben op zoek gegaan naar gegevens van voor die proppenschieter. Een tijd waarin ik vooral krabbelde over nieuws. En bij mij, net om de hoek, was er van de week een explosie. En toen dacht ik terug aan een buurpreventiegroep. De wacht wacht op wacht en spreekt vandalen aan. Dat gaat niet al te zacht. Zij moeten het verstaan. De dief komt in de nacht en slaat weer eens zijn slag. Hij sluipt nog altijd zacht en niemand die hem zag. Tot de buurt in actie kwam. De ellende niet langer nam, de lichten branden voortaan. De veiligheid neemt toe. De buurt niet langer moe. En ik moet dat verslaan. Ja. Dat was in 2010. Zo. Buurpreventie 2. Het straks en nu niets door elkaar gehaald, gebruikt zoals het hoort. Het licht en duister wordt verstoord, met lampen aan en uit verhoord. De bede om wat extra licht, de rekening betaalt zichzelf uit. Nu vraagt de schade nog verhalen op al die vandalen die ons slaapritme hebben verstoord. Virus. Moet ik mij zorgen maken over het zoveelste virus? Verstoord door wie? Door mijn computer. Ontdekt en geblokkeerd. Of zijn toch alle signalen omzeild en is binnen alles verwoest? Ook bij de griep ontwikkelt zich ieder jaar een nieuwe variant. Slachtoffers kunnen niet uitblijven. Nabestaanden treuren. Was deze uitbraak echt niet te voorkomen? Of overdrijven wij? En is dit virus toch minder schadelijk dan gedacht? Na de proppenschieter heb ik moeten leren doseren. Balancerend op de lijn, al struikelend. Onderbroken door de tuimeling. Omhoog en weer verder. Het bewust zijn van de grens. En als ijsbeer overtreed ik die heel vaak, overschrijd ik die heel vaak, moet ik zeggen. Dus komt er nog een vijfde achteraan, helaas. Maar die is wel heel nieuwswaardig. Want vanmorgen hebben jullie allemaal het bericht van de paus gelezen. En gehoord waarschijnlijk. Aan de stad en de wereld. Roept u maar. Wat is jouw roeping? En wie volg jij op? Immers, een gestrekte arm past niet in het beeld van de Vader. En al die beschadigingen, poets jij die op met de literatuur of de psychologie van de koude grond? Die het Roomse sausje vermengt met jouw pampa? En als ik er voor iedereen ben, waarom is niet iedereen er voor mij? Ik ben niet zoveel mens als hij en zij en al die lammerden. Broeten in de aarde, waarnaar ik terugkeer. Lang heb ik de deur op een kier gehouden. Het bloed is langzaam vergiftigd, zoals de omgeving. De hortende adem, rijp voor de uitsmijter. Het urbi et orbi. Dank u wel, opa IJsbeer.